Als kind wou je notaris worden. Nou ja, ja. Dat is wat het saaiste dat ik van mijn leven nog gehoord heb. Wie wil er nu notaris worden? Om akten te verleiden en aanverwante zaken. Ja. En waarom? Geen flauw idee. Ik herinner me dat dat gekomen is toen mijn ouders een woning hadden gekocht. Ik mocht mee naar de notaris gaan. En ik was wel onder de indruk van het gebouw en de persoon van de notaris, denk ik. Dus je had gewoon een toffe notaris. Waarschijnlijk, dus niet, ja. Dus, het ambt van notaris en de oneindige saaiheid die ermee gepaard was niet... niets tegen notaris, nee, maar het lijkt mij zoiets... Het lijkt mij ook wel iets waar je goed geld mee verdient en toestanden en... Kan er de charme wel van inzien, maar denk als kind, ja, wilde astronaut worden of bergbeklimmer of pornoacteur of die van, maar toch geen notaris. Ja, ik ben altijd misschien op dat vlak wel wat speciaal geweest. Ik herinner me ook als kind... Nee, juist niet speciaal. Ja, zeg maar. Als kind had ik een boek, Hoe word ik spion? Ik schermde dat boek enorm af. Dus ik heb onlangs gehoord dat mijn zus dat boek ooit gevonden heeft. En die heeft dat gelezen zonder mijn toestemming. Moest ik dat als kind geweten hebben, dan had ik dat misschien wel gedaan, ja. Ah ja, oké. Okay. Hoe wordt ik spion? Ja. Dingen. Ja, en iets minder lachen. Het mag zoiets meer... Ja, dat is moeilijk. Je hebt het er juist al verteld, maar wel nog een keer over. Hoe eigenlijk iedereen kent Moerbeke van Moerbeke Waas. Ja. Maar het is gewoon Moerbeke nu, hè? De Waas is verdwenen in feite, hè? De officiële naam is altijd Moerbeke geweest. Ja. Nu, er is in Gerardsbergen ook een Moerbeke. Dus tot 1976 was dat ook een onafhankelijke gemeente. Ah, ja. En die Waas werd dan eigenlijk toegevoegd om te benadrukken dat het niet om het... De gemeente naast Gerardsbergen. En van waar de Waas? Want Waas heeft zoiets iets schimmig, hè? De Waas. De Moerbeke Waas, waar alles eerder wazig is. Ik denk dat dat eerder komt van het Waasland. Moerbeke behoort tot het Waasland. Het is niet omdat er nogal een wazig beleid gevoerd wordt door de burgemeester en het schepencollege. Wel gefraudeerd dat daar even iets mee te maken. Ik denk dat we al heel lang een heel goed beleid voeren in de gemeente. Dat is veel koeien, hè, in Moerbeke, hè? Er zitten veel koeien, ja. Dat klopt. Ja, varkens ook. En inwoners minder? Dat is een 6.500. En hoeveel koeien? Het aantal koeien weet ik niet van buiten, maar ik weet wel dat we meer kippen hebben. We hebben meer kippen dan inwoners. Dat wereldwijd zeker. Zijn er meer kippen dan homo sapiens. Ja. En ik denk dat we ook meer varkens hebben. Dat er waren. Ook meer varkens. Ik denk het wel, ja. En moet ik recht staan achter de stoel? En waarom zou ik in Moerbeke moeten gaan wonen? Moerbeke is toch wel voor mij een van de mooiste dorpen uit Vlaanderen. Oh. Ik ben echt wel verliefd op Moerbeke. We hebben heel veel mooie plekken die zelfs de Moerbekenaren dikwijls niet kennen. Mooi water, bossen, heel mooie natuur. En ik vind ook dat de manier waarop landbouw en natuur bij ons in de gemeente samenleeft, dat voor een enorme toeristische meerwaarde zorgt. Heel veel open ruimtes. Dus ik kan er uren over vertellen. Ja, maar moet eens afkomen. Ik ga u rondleiden. Met veel plezier. Ik ben er al vaker geweest, hoor, Moerbeke. Is het waar? Okay, voilà. We hadden vroeger een restaurant. Daar werkte ook iemand uit Moerbeke. En... is er geen paardenkliniek ook in Moerbeke? Ja, een van de meest toonaangevende paardenklinieken van Europa. Ja, klopt. Goede vriend van ons. Ja, super. Daar ben ik regelmatig geweest. Al foto's getrokken van een operatie op een paard ook daar. Ja. Nee, dat is inderdaad een van de meest toonaangevende dierenklinieken, zeker op vlak van paarden in Europa. Mm-hmm. Dus we zijn wel trots dat die in Moerbeke hun zetel hebben. En recent ook in een nieuwbouw zijn kunnen intrekken. Oké, ik ben overtuigd. Ja, voilà, super. Dat spreken we straks af, hè. Oké, het wordt me wel een pand aangewezen. Ik zou zeggen dat ik niet kieskeurig ben, maar ik zou liegen. Maar oké, dat komt in orde. Dank u wel.